Met 12 miljoen. Een dikke pak hield. Hey, we zijn er bij de dik. Dit bien wij 3 dagen lang. En toen is het de eerste 30 meter wie is begonnen. Wat het nooit zien kennen, tot nota is dat ze in de bocht van binnen. Ik vind het vet zenuwachtig. Ik vind het spannend, want ja, ze hebben geen idee dat er komt. Ik hoop natuurlijk dat ze bezig zijn met de dik. Want dan krijg je al je dagelijks zien en dan ben je er al bij. Voor hetzelfde ben je er helemaal niet meer bezig. Misschien ben je ook klaar. Geen idee. Ik heb natuurlijk nog miljoen kips bij me. Dus ik jou het net gewoon in één persoon. Want ja, dan is hij per direct miljonair. En je weet net wat ze er dan met wagen. Dus we zullen het zien. Zo vieren de dik. Dus daar is cement en hier is dus nog gewoon hele grote klonterstien. En vooral heel zanderig. Want het is redelijk gevaarlijk. Maar het wordt beter. We zijn hier in het dorpje, denk ik. In ieder geval in het centrum. En het is wel duidelijk dat ze hier net binnen onder de toeristen. Maar wij zullen nou op paard naar een peer die het wel Engels praten kennen. Want tot nota, dit is dus de reden waarom dat ze dus een dik willen. Nou, tot nota. We hebben nog steeds op zoek naar iemand die Engels praat. Met in je wezen. Ja, super schattig. Maar, nou ja, voor de rest wachten we en ons verzamelen we een heel soort bij elkaar, zo vol mogelijk. En dan proberen we het mooi Google Translate te doen. Dat zou ik nog kennen. Maar dan is het puur op vertrouwen dat het deelt op het goede plakje bedacht. We hebben ondertussen een stoel gekregen. En we wachten braaf op dit prachtige plakje totdat ze de Engels pratende personen erbij hebben. En we verzamelen er meer en meer mensen van dit dorpje. Echt super gezellig, want ik denk dat het is zo'n iets dorpje en er zijn eigenlijk gewoon 22 families dus. Maar ik denk dat het gewoon eigenlijk één grote familie is. Als ze close bij elkaar wennen en er is verder niks, dan nou ja. Dan wil je wel heel hecht met elkaar. En het lieket staat dat degene die Engels praat, die heeft het grootste huis. Dus volgens mij is het een beetje de leider zeg maar, van het dorp. Hoeveel hebben jullie? Lúc nào bạn làm đi làm nó làm bè nè anh là thằng mà anh dắt đây người thở đầu Tầm chân là nha, anh là cái món mà thay lào sợ hay là học anh Bốต้องมาต้องการเงินพวกเราว่ารู้เพื่อไว้ใส่มือตัวเราพวกเรา ตามไปเจออีกแล้วตั้งอย่างดี từ ngày nay chứ mình nếu mà đồ chẳng ngon vậyค่อยก่อน anh làm thì cứ cái không làm được vậy bây giờ anh thì bạn em mình có sao anh nói nó căng vậy nó เดี๋ยวเราขอบคุณ Okay. thank you Thank you. So I have here 1 million. Một triệu rồi. Should give away Một bát gạo. 1 million. Mình sẽ tăng phu này khai thi mèo, ta bán táo chẳng. Anh ấy làm bài bừng. Omila? Omila? Omola? xong làm ông mình thề Xong là. Discount 3 million. Xong là. xong lại ก็ไม่ได้สับ
Kunnen we niet zo? Samlan. Samlaan. Samlaan. Samlan. Gawin na. Nakahop no. Another million. Sila. Sila. And this is the last. Nella. Nella. Bye bye.